We zien de laatste dagen dat er sprake is van een behoorlijke emotie als het gaat over vluchtelingen, asielzoekers en statushouders. En wij menen er goed aan te doen om u ook goed te informeren over zeg maar, de richting die wij als gemeente zijn ingeslagen ten aanzien van zeg maar, de statushouders waar het vanavond om gaat. En waar gaan die mensen vervolgens naartoe? Die gaan naar de diverse gemeentes in Nederland. Gaan die toe. En daar krijg je als gemeente, krijg je daar een taakstelling voor in. Wij hadden jarenlang in Nijkerk een taakstelling van zo'n 35 mensen die we moesten opvangen. Maar kijken we naar de huidige situatie en door de instroom die er ook al de afgelopen periode is geweest, is die taakstelling die wij als gemeente Nijkerk krijgen, is verhoogd. En op dit moment is het zo dat we voor dit jaar 70 mensen die een status hebben, moeten huisvesten in deze gemeente. Hebben we om ons heen gekeken en hebben we gezien, als we het hebben over mogelijkheden, dat bij, en daar praten we nu over, bij Arkham Heem, de verbouwing net klaar is. En de laatste mensen gaan vanuit die tijdelijke huisvesting, gaan ze naar Arkham Heem, gaan ze toe. Toen hebben wij gedacht, en hebben we ook overleg gevoerd met Arkham Heem en nog een paar partijen, of het niet mogelijk zou zijn om die leegstaande huisvesting voor een bepaalde korte periode te gaan gebruiken voor de statushouders. En na het nodige overleg is het gelukt om met diverse mensen daar overeenstemming over te krijgen. En dat houdt dus in dat de daar leegkomende ruimte beschikbaar gesteld kan worden voor statushouders. En wat ik u net ook zei, op korte termijn is het leeg, dus met een aantal weken kunnen daar statushouders kunnen daarin. Het kan zijn dat ik belangrijke dingen vergeten ben, maar daarvoor bied ik u de gelegenheid om een en ander even op zeg maar, het papiertje neer te schrijven. Dan gaan we dat verzamelen, bundelen en dan gaan we kijken op de vragen die nog resteren. Een zo goed mogelijk antwoord te geven. Wij gaan ze verzamelen en wij gaan ze bundelen, die vragen. Ja, en dan dat beantwoorden ze. Dat is lekker onpersoonlijk. Nee, maar dit, nee. Jij je vraag nee, maar zo gaan we het doen. Ja. 10 minuten. Nee, je hebt jezelf al helemaal ingedekt. Ik ga weg. Nou, ik ben het er wel mee eens dat vrouwen en kinderen opgevangen moeten worden. En, maar met die mannen, nee, ik heb er niet zoveel mee. Wat ik allemaal zie op tv en alles, en filmpjes op Facebook, dat een meisje aangerand wordt, dat ze woningen weigeren, dat ze 2000 euro per maand willen hebben en dat soort dingen allemaal. Nee, ze moeten blij zijn met wat ze krijgen, al worden ze in de kippenhok gezet. Ja. Ik heb aan een drietal vragen in ieder geval gesteld over de bewoners, hoe vrij ze zich mogen bewegen. Het zijn mensen die zelfstandig wonen daar. Kunt u daar misschien nog iets over zeggen? Misschien over de buitenruimte of even de andere? Ja, de buitenruimte, dat kan misschien zo nog even aan de commissie. Daar kan de woningstichting wel wat over zeggen. Ja, maar deze mensen hebben gewoon een status en die kunnen zich dus gewoon vrij bewegen hier. Er komt ook geen hek of zoiets komt er omheen om het geheel. Dus wat dat betreft kunnen ze zich net zo vrij bewegen als u zich kunt bewegen. Wat ik hiervan denk, ik denk dat het wel goed wordt aangepakt en dat we gewoon heel goed de communicatie moeten vasthouden. En dat ja, we gaan maar zien wat er op ons af gaat komen. Dik 70 jaar na de oorlog, dat je hier je voetenbank hebben. Ja. Oh, ja. Hebben ze het daar wel eens over? Maar daar hebben ze het niet over, die voedselbanken. Dat er zoveel mensen naar die voedselbanken moeten gaan. Dat vind ik schandalig. 70 jaar na de oorlog. Dat die hebben. Dus er zijn hier mensen zat, hè, die het armoedig hebben. Daar moet ook eens aan denken. Daar gaat het meer om. Nou, ik denk dat de mensen wel structuur moeten hebben. En dat er geboden moet worden. Dat zo snel mogelijk wel een... Dat die mensen ook wel een basis geboden moet worden. En hier te integreren. Wat zeer moeilijk is, denk ik. En ja, dan kun je wel zeggen over gelukzoekers, maar dat is iedereen, denk ik. Het is even afwachten. Het zijn natuurlijk al statushouders die niet nieuw zijn in Nederland. Ze zijn er al een aantal jaar. En ik denk dat Nijkerk ervoor heeft gekozen om in ieder geval al vooruit
te denken. En in plaats van te voorkomen dat het wordt toegewezen door de Rijksoverheid, want dan komen er misschien nog veel meer. Dan, ik zit in de gemeenteraad, maar nee, ik was niet blij met de overvalstactiek, want we werden pas donderdag geïnformeerd. En ja, liever hadden we wat eerder op de hoogte, waren we iets eerder op de hoogte geweest. Ja, dat is begrijpelijk. En ik ben dus een inwoner met een status en vraag mij dan af waarom deze mensen voorgaan. En ik denk dat daar meer inwoners van Nijkerk mee zitten. Gaan deze mensen niet onze sociale woningen inpikken? En zij zitten ook te wachten op een woning. En al jaren. En ja, ze beloven vanavond dus dat dat niet gaat gebeuren. Ik vond dat allereerst de opkomst heel mooi was. Het was voor ons lastig inschatten hoeveel mensen er zijn. 200 mensen zijn er ongeveer geweest. Ik snap dat er een heleboel vragen leven. En als ik kijk naar de manier waarop we met elkaar daarover gesproken hebben, vragen hebben kunnen beantwoorden, dan heb ik het gevoel gekregen dat we toch wel een heel stuk informatie hebben kunnen geven. Er waren opmerkingen in de zin van, nou, is het veilig, is het niet veilig? Wat voor soort mensen komen er? En het is wel heel erg snel gegaan. Nou, daar hebben we volgens mij een eerlijk antwoord op kunnen proberen te geven. En niet alle vragen, daar hebben we natuurlijk een antwoord op. Maar een aantal van die aandachtspunten die erin zitten, zoals beveiliging, daar hebben we volgens mij voldoende aandacht aan kunnen geven. En ik hoop ook dat bijvoorbeeld een overleg met politie, dat er ook al wel geweest is, hebben we een aantal van die vraagpunten hebben kunnen oplossen.